Maar kom een goeie. Ik houd het kleine ritueel in ere, opdat je elk moment terug kunt keren. Iedere dag, wanneer het avond wordt, maak ik de tafel klaar. Een extra bord, bestek, je eigen stoel, een kaars, een glas. Alsof je enkel opgehouden was. Ik hoor, hoe kon ik denken dat hetgene waardoor ik ben voor altijd was verdwenen. Ik hoor, alsof de woning nog bestond. Het grint, de klink, het aanslaan van de hond. En je komt binnen op het ogenblik dat ik de lamp ontsteek, de bloemen schik. Ik hoop alleen dat ik dan rustig blijf en haast niet opziend van mijn stil bedrijf. De woorden vind, als was het vanzelfsprekend. Schuif aan, tas toe, er is op je gerekend. Ik kijk naar wat er blijft. Stille dingen die hij van vergeten spaarde. Ze schrijven leven dat door dood is ingelijfd. Dan stroomt ineens een dunne lijn van klanken uit zijn kamer. Ijl en helder zingt zich een partita vrij op trillingen van vluchtigheid. Grotschilderingen van Soudaan, oerdieren van Lascaux, de Romeinen krasten in het Latijn graffito in de muren. Door de eeuwen houdt de muur haar magie, men blijft schilderen, laat zich door geen wetten hinderen, blijft zich verzetten, constant protesteren, sporen nalaten, verandering creëren, straten krijgen vele namen, kunst neemt de wand, dromen verschijnen blind beton. De stad wordt krant. Waartoe zichtbaar gemaakt wat onaanzienlijk wil zijn. Laat schaduw wat schaduw doet leven. Laat bloeien wat bloeit in de nacht. Onopgemerkt en niet geprezen. Alleen door nachtvlinders discreet bezocht. Een lijn, meer beelden, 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 meer figuren, figuren, figuren. Die spelen met de zichtbare fasen, fasen, fasen. In de rondgang van het leven, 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 leven.